Op Tialf trainen vanmiddag de thuisblauwers van de Spelen. Zo ook Bob de Vries van de Houlen, lange baan en marathonrieder. Het oorseizoen van de Noorden is het praat van de dij. Ja, vind ik erg jammer natuurlijk. Ik denk ook voor de Olympische Spelen, daar wil toch iedereen eigenlijk zijn beste prestatie neerzetten. Dus ik snap het ook niet helemaal. En dan wien er al even wat suggesties wekt, doping en dat soort dingen waar dan al neemt. Wat vies ervan als dat jest? Ja, ik denk dat dat een beetje opmerkingen zijn van een beetje van slechte verliezers. Kijk, Nederland is natuurlijk, het is natuurlijk een schaatsland bij uitstek. En ja, nu op de Olympische Spelen valt alles samen. En dan zijn de resultaten natuurlijk heel geweldig. Maar ja, dan moet je ook, als het dan bij jou niet lukt, moet je ook je verlies kunnen nemen, denk ik. Nou, de concurrent hekje en er nog 14 rieders oerblouwen lieken te wij vrij voor op een volslijn Nederlands podium. En dat zullen we voor de 4e keer deze Spelen wezen. Het is toch een beetje een devaluatie van de afstand. Al moet ik zeggen dat kijk, de concurrentie ligt natuurlijk, die 3 Nederlandse deelnemers, dat zijn elkaars grootste concurrenten. En ik denk dat het voor hun, voor de rijders zelf niet veel uitmaakt. Alleen ja, voor het algemeen toernooi wel, is het wel jammer. Mooist voor u het podium wel even niet vullen. Ja, ik vind het moeilijk, maar ik denk dat Sven net met de winst aan de haal gaat voor Jorrit. En dat Bob de Jong derde wordt. Zo schat ik het in.